Goedendag en welkom bij een nieuw Hattem Journaal. Ik ben Thomas de Vries. Met in deze uitzending, twee jeugdige schaatsers uit Hattem presteren op Europees niveau. Sprookjes teken in het Anton Pieck Museum. Schilderes Annette voor het voetlicht. Burgemeester en wethouders ziet de inzet van een iPad als een modern instrument. In Duna is een accordeon- en mandolineorkest. Dominee de Graaf laat een boekje over islam versus christendom het licht zien. En de geschiedenis van de Sint-Andreaskerk voor onze lens. Om te presteren hoef je niet in een grote stad te wonen. Ook in Hattem wordt er volop gepresteerd. En wel op schaatsen. Ik zit hier tegen morgen een paar hele trotse jongens uit Hattem, denk ik. Vertellen jullie maar eens wat jullie in de sport doen. Ik doe aan schaatsen en skileren. Soms ga ik aan skileren. Soms ga ik aan schaatsen. Nou, ik zit op skileren, schaatsen en voetballen. Wij zijn wel lid van DNI, Apeldoorn. In Apeldoorn. Dat is onze schaatsclub. En dat is onze schaatsclub, zeg maar. En soms skileren we de skileclub Oost-Veluwe in Heerde. Vanaf wanneer schaatsen jullie eigenlijk? Over 2 jaar geleden zijn we begonnen met schaatsen. En de leeftijd is? Nou, ik ben 10 en Sven die is 12 en ja. Dan hopen jullie dat je geselecteerd wordt voor de regio of? Ja, mijn broer die zit bij KNSB Overijssel. Bij de KNSB Overijssel en hij is er vorig jaar voor uitgekozen. Dus dan hoop ik dat ik ook volgend jaar daar zo heen kom. Jullie zijn geloof ik een paar weken geleden naar wedstrijden geweest in Insel. Klopt dat? Ja, ik ben op trainingskamp geweest in Insel met mijn club, met DNI. Een weekje zijn we daar geweest. Daar heb ik een wedstrijd geschaatst. En daar hebben we hele goede tijden neergezet in Insel. Er was heel goed ijs daar zo. Welke plaats had je dan en welke afstand? Ik was zeg maar met de 100 meter en de 500 meter. Werd dan bij elkaar opgeteld de tijden. En dan wie het minste seconde had. En op de 100 was ik tweede, had ik de tweede tijd. En op de 500 had ik de eerste tijd, want op de 500 heb ik heel snel gereden. En bij elkaar opgeteld was ik dus eerste geworden. Ik train sowieso 3 uur per week. Want dinsdag train ik dan een uurtje. Woensdag train ik een uurtje in Enschede. En vrijdag dan weer in Deventer. Nou, ik train gewoon 1 uur. 1 uurtje van vrijdag. En dan af en toe is 2 uur in de week. Train ik op een andere dag. En doen jullie ook nog aan krachttraining? Of? Nou, ik ga donderdags. Ga ik wel naar Apeldoorn. Met een groepje van mijn schaatsploeg. En dan ga ik in een gymzaal schaatspassen, schaatsoefeningen doen. En krachttraining en dat soort dingen. Ja, wij gaan dus met de auto en dan gaan we naar Deventer of naar Enschede of naar Nijmegen. Nee, Tielf, noem maar op. Jullie hebben vorige week geloof ik deelgenomen aan de marathon in Nijmegen. En hebben jullie daar nog resultaat bereikt? Dat was wel mooi, want toevallig werd ik eerste. En mijn broertje ook. Ja. Dat was wel mooi. Maar ik had heel veel concurrentie daar. Dat ging nog net aan. Gelukkig net zo kon ik de bocht nog als eerste uit zijn. Dus heb ik toch nog eerste plek kunnen halen. En dan rijden jullie in verschillende leeftijdsgroepen? Ik ben apenpul. Dat is van 12 jaar. 12 jaar, zeg maar, van 1998. En ANOC-pul. En die is van 2000. En als je het vergelijkt met de jongens waar je samen mee traint, denk je dan dat je nog veel verder kunt komen? Dat je in de top meer blijft draaien? Ja, dat denk ik wel. Ik ga steeds snellere tijden schaatsen. En de tijd die ik in Insel op de 100 meter heb geschaatst, is nu mijn 4e tijd van heel Nederland. Dat vind ik al trots op. Dat ging echt heel goed. Maar ja, je wil toch steeds hoger op de ranglijst gaan staan. Dus je wil gewoon steeds sneller gaan schaatsen. En daar train je dus ook op. Ja, ja.
En welke tijden mag ik dan aan denken aan de 100 en de 500 meter? De 100 heb ik 12.01 staan. En de 500 meter heb ik 45.90 staan. Dat is... En ik had op de 100 meter had ik 13.20. En op de 500 meter had ik 56. Nog wat. Oké, okay, dus we kunnen in de toekomst nog een heleboel van jullie verwachten. Ja, dat gaat wel goed komen. Doe je wel vaker workshops? Ja, meestal als er vakanties zijn, dan gaan Jeannette en ik workshops houden hier in het Lino Snij, het Antropiek Museum. Kijk, hij begint. Dan kun je iets zien dat je hier iets vergeten bent. Dat moet je nu even zo. Een armpje? Ja, een armpje. Hebt u ook nog andere workshops dan? Nee, wij doen alleen de Lino Snijen. Ja. En zijn er veel kinderen? Meestal wel. Meestal. Alleen nu was het een beetje moeilijk omdat in Zwolle nog geen vakantie was. Maar we hebben wat bij elkaar gezocht en hadden we er toch nog 6 en er kwamen er nog 2 bij, dus het was nog weer goed. Meestal zit het wel vol hoor, in de vakanties. Af en toe ook nog wel eens verjaarspartijtjes, dat we dat extra doen. Leg je hem neer en dan kun je hem weer vanaf je zetten, vanaf je weg snijden. Ja, duidelijk? Nou, en je begint te snijden met alles wat wit moet. Dat gaan we hier straks opschrijven. Hè? Even zien, die hadden we gezien. Ja? Dat moeten we hier nog een keer. Vind jij het leuk? Ja. Ja? Heb je het al meer gedaan? Ja, 1 keer. Oké. En waar ben je dan mee bezig dan? Met een poes. Leef proberen of hier niet te krijgen. In Hattem zijn de algemene begrotingen al behandeld. Een van de speerpunten daarin was dat er, net als in heel Nederland, veel bezuinigd moet worden. Om dat te kunnen realiseren moet er soms ook iets aangeschaft worden om die besparing mogelijk te maken. Voor de een is dat nieuwe speeltje behoorlijk wennen, voor de ander is het als gesneden koek. Het is het nieuwe speeltje van de gemeente? Nou, speeltje zou ik niet willen noemen hoor. Het is wel een hele kluif om daar een beetje handig mee te worden, althans voor mij. Het is eigenlijk bedoeld om efficiënter en beter te kunnen werken, goedkoper op termijn zeker. En ook om te zorgen dat je niet noodloos grote hoeveelheden papier bij het oud vuil gooit. Dus we zijn gestart met BMW en met het management van de gemeente om met iPads aan de gang te gaan. En ik moet zeggen, in het begin een hele puzzel. Maar het gebeurt overal, de buurgemeenten doen het en de raad gaat het ook doen binnenkort. En ik denk dat het zeker efficiënt vergaderen zal bevorderen. En in ieder geval ook zorgt dat de papierweggooi overlast, dat die vermindert. Wat kun je er allemaal mee doen met zo'n iPad? Ja, je kunt er eigenlijk heel veel mee doen. Je kunt ermee op internet. Je kunt er, dat vind ik het belangrijkste eigenlijk, heel makkelijk bij alle bestanden die je nodig hebt binnen je eigen organisatie.
Dus als je oude BMW-stukken wilt raadplegen, als je raadstukken even op wilt vragen, dan doe het even achter je iPad, je tikt ze in, je hebt ze op je scherm. Hot item is dat het vaak lekkage kan veroorzaken. Ja, al systemen zijn beveiligd. Je kunt ze niet buitenaf op inbreken. Dus dat is geborgd. Is het ook financieel iets over te zeggen? Wat kost het nu en wat levert het op? De kosten gaan ook hier voor de baten uit. De kosten van deze apparaat zijn niet zo vreselijk hoog. Het zit natuurlijk meer in de begeleiding en in je back-office, zoals dat heet. En het spaart je een hele kluif met papier en kopieerkosten uit. En ik weet voor de Eerste Kamer, die is er voor dit seizoen mee begonnen. De Eerste Kamer is ook een enorme papierverbruiker. Daar hebben ze minder dan één jaar hebben ze de zaak eruit. Dus ik denk dat het voor ons zeker nog wel wat sneller is. Wat is het vervolg? Wie gaat er verder, als er eerst proef slaagt, wie gaat er dan gebruik van maken? Het is geen proef, het is gewoon implementatie. Dus dat betekent dat we steeds meer en steeds vaker met deze apparaten gaan werken. Nu dus college en management, griffier en binnenkort ook de raad. En uiteraard blijven we onze oude vertrouwde pc's ook hebben. Ik ben de dirigent van Iduna, sinds al 12 jaar, dus sta ik er al voor. Ik ben eerst begonnen als lid, als spelend lid, binnen de vereniging. Toen ben ik muziek gaan schrijven, arrangeren voor de groep. En toen heb ik geleidelijk aan overgenomen, samen met Annette Kolle. En die is er sinds twee, drie jaar mee opgehouden. En nu sta ik er in mijn eentje voor. Iduna is een accordeon- en mandolinevereniging met gitaren erbij als ondersteuning en een drum. En wij spelen muziek wat gewoon lekker in het gehoor ligt. Gewoon tango's, walsen, muziek van musicals, ook klassieke muziek zelfs. Maar gewoon muziek wat herkenbaar is. Het orkest bestaat uit mandolines en accordeons en gitaren, zoals ik al zei. En dat is wel leuk, want die combinatie zie je eigenlijk niet heel veel. Er zijn nog maar een paar. Ik weet nog dat er één club in Limburg is, die ook dezelfde accordeons en mandolines hebben. Maar voor de rest, vroeger was het heel, heel populair, maar tegenwoordig zie je het eigenlijk niet meer. En normaal een accordeonorkest is altijd heel een beetje lomp qua geluid, een beetje bazaal. En juist de mandolines maken een beetje frivol, zijn een beetje de violen. Van ons orkest, wat gewoon fris maakt. Iduna is een orkest wat voornamelijk gevuld wordt door accordeons en mandolines.
En met gitaren heb ik daar in het verleden een basafdeling onder gezet, zeg maar. Een stukje sfeer en gezelligheid. Natuurlijk een beetje het aparte van de instrumenten. Het natuurlijk zijn instrumenten die niet zo heel veel voorkomen, zeker niet in deze combinatie. En dat maakt het sprankelend, maar ook heel leuk. Ik ben Pauline Ulderink en ik ben de mandolinespeler bij Uduna. En ik speel al ruim 15, 16 jaar bij Uduna, denk ik. Ik mocht een instrument kiezen en ik ben bezig kijken. En toen was bij Hart in Uduna was een kleine advertentie geplaatst. En ik was leuk om te doen. En toen zag ik accordeon en mandoline. Mijn broer ging voor de accordeon. En ik denk van, nou, ik ga niet hetzelfde doen als mijn broer. Dus ik zei van, ik ga mandoline spelen. En zodoende ben ik bij Uduna gekomen. De sfeer, het samenspel, de gezelligheid, de combinatie natuurlijk van accordeon en mandoline. Dat zijn er maar echt een paar in Nederland, weet ik. Het is een hele unieke combinatie ook. En omdat het samen ook zo gezellig is en leuk is, hebben we wel heel veel plezier. Maar er wordt ook echt muziek gemaakt. Nou, we hebben bij Uduna ook nog een speciale avond georganiseerd. Dus als je het heel erg leuk vindt om en interesse hebt en nieuwsgierig bent in Uduna, kom op maandagavond 28 november langs om 19:30 in de Bongert in Hattem. En dan kunt u een beetje de sfeer proeven en we zeggen van, nou, misschien is het wel wat voor mij. Accordeon, mandoline, gitaar of drum. Ik zou zeggen, kom maar langs. Dominee de Graaf is een kenner op het gebied van de islam. Zoals dat gaat, wordt die kennis vaak in boekvorm aan geïnteresseerden aangeboden. Zo ook bij Dominee de Graaf. Het is inmiddels het tweede boekje die hij geschreven heeft. De ultieme gelegenheid om hem hier wat over te vragen. De moslims moeten de hemel verdienen en weten nooit of het genoeg is. Christenen leven van onverdiende genade. De laatste zin uit uw boekje luidt: Jezus Christus heeft eeuwen na Abraham de straf voor zonden van Abraham en alle gelovigen gedragen. Moet ik hieruit concluderen dat moslims niet in de hemel kunnen komen? Dit is een hele belangrijke vraag. U start in feite met een van de meest fundamentele vragen. Al mijn aandacht voor de moslims en hun religie heeft ook te maken met het feit dat ik graag het evangelie van de Heer Jezus Christus uitdraag, ook in de richting van de moslims. En voor mij is dan het uitgangspunt dat het woord van de Heer Jezus zelf dat hij heeft gezegd, niemand komt tot de Vader dan door mij. Dus wat dat betreft moet het duidelijk zijn dat er maar één weg is tot God de Vader en tot de zaligheid. En ik vind ook wel dat we dat duidelijk moeten prediken in de richting van de moslims. Dat is ook heel duidelijk. En zij vragen om duidelijkheid, ze zijn zelf ook duidelijk. U bent een van de islamkenners in ons land. Waarom bent u zich in de islam gaan verdiepen? Dat is al heel lang geleden. Ik studeerde als student in Kampen. En het was net in de tijd dat de eerste gastarbeiders in Nederland kwamen. En op een avond liep ik door het park in Kampen. En hoorde ik, voor mijn idee, een wat jammerend geluid. Wist niet wat het betekende. Ben op onderzoek uitgegaan. En toen bleek het dat het een man uit Marokko of Turkije was. Dat weet ik niet meer. Die daar aan het... Ik dacht aan het bidden was, maar hij was gewoon ook inderdaad zijn gebeden aan het opzeggen of een gedeelte uit de Koran. En dat heeft me toen geweldig nieuwsgierig gemaakt om ook verder te gaan om de islam te bestuderen. En zo is het van het een tot het ander gekomen. Er zijn een aantal publicaties van uw hand verschenen, waaronder Islam, Bedreiging en Uitdaging.
Onlangs verscheen van uw hand De Weg naar de Bron met als ondertitel Geboden in Islam en Christendom. Wat, heel kort gezegd, wat is de kern van uw boekje? De kern van mijn boekje is dat ik kijk naar islam en christendom wat betreft de ethiek. En de ethiek is de leer van goed en kwaad. En in de christelijke ethiek wordt uitgegaan van de 10 geboden. En mijn vraag is dan, kennen de moslims ook zoiets als de 10 geboden? Nou, ze kennen niet de 10 geboden. Je zou kunnen zeggen, ze kennen zelfs de 12 geboden. Maar ik zet het dan naast elkaar neer en laat zien in het boekje van wat leert het christelijke geloof, wat leert de islam. En dan zie je soms hier en daar overeenkomsten, maar je ziet ook vooral ook wel verschillen. En dat helpt dan ook bij het gesprek tussen de moslims en christenen. Dus het is de bedoeling, vooral van mijn publicaties ook, om karikaturen weg te halen. Want we hebben heel gemakkelijk bepaalde karikaturen over elkaar, dus ook over de moslims. Zoals de moslims ook karikaturen hebben ten aanzien van de christenen. Waarom zou iemand die niet gelovig, christen of islamiet is, uw boekje moeten kopen? Laat ik het zo zeggen dat we lezen elke dag in de krant over de islam in feite. Zeker nu in deze tijd, de Arabische lente, Libië en de landen rondom, Syrië nog. En er wordt van alles ook gezegd en geschreven over de islam, de bedreiging van de islam. Maar toch heb ik de indruk dat heel veel mensen in feite niet goed weten wat de islam inhoudt. En zo probeer ik dan mijn steentje bij te dragen aan ook een goede kennis van de islam. Maar nogmaals, ik ben ook als christen, predikant, heb ik ook een missionair doel. Dat ik ook de moslims wil laten zien wat het christelijk geloof inhoudt. Want daaraan ontbreekt het behoorlijk bij de moslims. En ik heb ook veel moslimcontacten. En ik hoop ook dat zij dit boekje ook zullen lezen. Je moet gewoon erkennen dat de islam door de geschiedenis heen ook een bedreigende factor is. Zeker ook voor de christenen. En dat zie je ook in sommige landen nu heel sterk, waar de christenen ook worden verdrukt of achtergesteld. Maar tegelijk is het voor mij een uitdaging. Want ik geloof dat de Heere God niet toevallig de moslims ook in ons land heeft gebracht. En dat wij dan ook een taak hebben om deze mensen te confronteren met het evangelie van de Heer Jezus Christus. En het is ook zo dat er ook moslims overgaan tot het geloof in Jezus Christus. Nadat ze zijn liefde en genade hebben leren kennen. De vrouw is bijna altijd het leidend voorwerp. Is de islam eigenlijk geen achterlijke cultuur, om met de woorden van Pim Fortuyn te spreken? Ik zou niet willen spreken over een achterlijke cultuur. Zeker ook niet als je de geschiedenis van de islam kent. De islam heeft op tijden gehad dat het bepaald ook een vooroplopende cultuur was. Ik zou eerder willen spreken over een geestelijk gezien achterlopende cultuur. Als je je verdiept in de islam, en ook, dus ook in de Koran, dan zie je heel veel dingen die je doet denken aan het Oude Testament. En dat geldt ook voor de polygamie. Een van de meest belangrijke punten is, bij de beoordeling van de islam, dat je ziet dat de moslims kennen de Christus niet. Er is geen voortgang in hun religie. Het blijft als het ware op één punt staan, terwijl wij weten dat ook van het overgang van het Oude Testament, komst van Christus, Nieuwe Testament, is een voortgang. Ook ten aanzien van de positie van de vrouwen. Maar in de islam is in feite de vrouw in de positie gebleven zoals onder het Oude Testament, waar dan ook wel polygamie voorkwam. Dus mijn roeping is dan vooral ook, en onze roeping mag ik wel zeggen als christenen, om juist de Christus te prediken. En dat brengt dan ook de moslims ook verder, geestelijk verder. Een jonge orthodoxe christenen in bijvoorbeeld Urk en Graphorst vinden bij het, de ChristenUnie en de CDA onvoldoende steun om van Nederland geen moslimstaat of vijand van Israël te laten worden. Het is niet goed te praten. En laat ik het maar even heel duidelijk zo zeggen. Ik vind dat je als christen niet op de partij van Wilders kunt stemmen. En nog niet eens zozeer vanwege de moeite die Wilders heeft met de islam. Maar ik vind vooral de heel fout bij Wilders dat hij een echte nationalist is.
waarbij eigenlijk het Nederlander zijn zo'n beetje een van de hoogste waarden is. En dat stuit helemaal tegen mijn christelijke overtuiging. Wij weten ons als christenen ook burgers van het Koninkrijk der Hemelen. En in dat Koninkrijk, daar is geen onderscheid tussen Nederlanders, Algerijnen, Chinezen of Marokkanen. En dat vind ik een punt dat heel fout is bij Wilders en zijn volgelingen. Ik vind dan ook niet goed. Daarnaast, hoe Wilders spreekt over de moslims, dat is ook niet goed. Zo, dat is geen goede stijl, dat je vooral heel zware en lelijke woorden gebruikt. Dus ik zou jongelui, dat doe ik ook trouwens op catechisatie, ik waarschuw hen daar heel ernstig tegen. Er zijn ook best andere mogelijkheden om toch je moeite met de ontwikkeling in deze tijd, er zijn best andere mogelijkheden om die ook duidelijk te maken. Doe het niet via de partij van Wilders, de PVV. Ik heb bij dit alles ook een, hoe zou ik het zeggen, een missie om de christelijke boodschap duidelijk te maken. Zoals de moslims ook hun missie hebben. En ik denk dat het ook zo moet. En dat we dat ook van elkaar moeten erkennen. En dat we op die manier ook heel duidelijk in gesprek moeten gaan. Dus niet dat je zegt van nou, het is allemaal ongeveer gelijk en we gaan eens even vergelijken en zo praten we wat verder. Maar het gaat om geloofszaken en dat wil ik ook niet verdoezelen. Bedankt voor het interview. Graag gedaan. In de serie De Geschiedenis van de Sint-Andreaskerk heeft u al 2 afleveringen kunnen zien. Heeft u die gemist, dan kunt u die terugkijken via rtvhattem.nl en dan uitzending gemist. Nu voor u het vervolg. Maar ik heb 3 zaterdagen met de spoel gelopen hier s'morgens. En dan leg ik die uit. Maar toen zei je nog wel, je moet niet zo lang, lang doen. Dan kom je nooit aan het einde. Maar dat duurt het net dus eigenlijk hoor. Ik heb met plezier met hem gewerkt. Wanneer is je overleden? Hij is voor 2 jaar geleden zo'n beetje overleden. En Is een boel kennis verloren gegaan op dat moment? Ja, dat wel. En dan is het mooi dat op deze manier die kennis blijft leven. Ja, dat vind ik mooi hoor. Want die van de kerk, alles. De foto's en het plaatje, alles bewaar ik wel, want dat is belangrijk. En anders gaat dat hier later naar de kerk. Bedankt voor uw inbreng. Ja, prima. In deze bank waar ik heb plaatsgenomen. Deze, dat zijn de herenbanken, waar vroeger de voornaamste families, het zij de familie van Ekeren onder andere en meerdere families, kochten deze banken en hadden hier dus een vaste plek in de kerk. Deze banken dateren uit 1635. De kerk is rijk aan oud meubilair. Totaal staan er 8 17e-eeuwse gestoelten in de kerk. En hier in de Anakapel zijn er 2. De meest rechtse is de zogenaamde domineesbank. Waar vroeger, eeuwenlang hebben daar de predikanten met hun familie gezeten. Tegenwoordig doen ze dat niet meer. Ook hier ziet u het mooie eikenhout, schoongemaakt en gerestaureerd. Voor de gestoelten staan een hoeveelheid stoelen. En in hun nederigheid en eenvoud valt dat niet eens op. Dat dat ook nog iets bijzonders is. Deze gestoelten zijn allemaal uit de 19e eeuw. Ze zijn allemaal met de hand gemaakt. Als je heel goed kijkt, dan zie je dat niet één stoel gelijk is aan de andere. In deze kerk hebben wij de oude Deventer kerkstoelen. Dat geeft ook een transparantie in de kerk in plaats van banken. En met de restauratie van 1987... Dan hebben ze gezegd, nou, die stoelen gaan wij weer restaureren en opnieuw matten. Deze stoelen dateren uit, en dat zijn dus de echte Deventer kerkstoelen. Als je goed kijkt, er is geen stoel gelijk.
die dateren uit 1700. Tijdens de restauratie was het de bedoeling om de stoelen op te ruimen, want die waren natuurlijk in slechte staat. De zittingen waren allemaal versleten, de biezenzittingen. Maar monumentenzorg die kwam met een schok tot de ontdekking dat eigenlijk de Hattemerkerk een van de laatste grote kerken is waar nog oude stoelen in staan. Met elke restauratie verdwijnen de stoelen, daar wordt geen aandacht aan besteed. Dus in overleg is er besloten om dan de stoelen ook te restaureren en ze van een nieuwe biezenzitting te voorzien en ze weer in goede staat te brengen. En dat is ook gebeurd. We hebben er zelfs ook nog wat subsidie op gekregen, want het was nog wel een kostbare zaak om al die oude stoelen weer in goede staat te krijgen. Het grote voordeel daarvan is dat qua kleurstelling die stoelen zo prachtig bij de gestoelten passen. Zodat ze er niet uitspringen, maar een harmonieuze omgeving aangaan met de oude gestoelten en met alle kleuren die er in de kerk aanwezig zijn. Hier zijdelings zien wij twee kerkbanken. Dat zijn de magistraatbanken. De magistraat en zijn gevolg, want toen was staat en kerk nog niet gescheiden, dus de burgerlijke staat had het ook te zeggen in de kerk. Vandaar dat de magistraat met zijn gevolg in deze banken zaten. Dat hield ook in dat zij wat hoger zaten, dat zij op ons neer konden zien en wij konden dus tegen hun opzien. Die banken zijn van 1646. Alle meubilair in deze kerk is van na de reformatie. In de kerk staan twee gestoelten voor de stadsmagistraat, de zogenaamde burgemeestersbank en de raadsbank. Dit is een detail van de raadsbank met de twee leeuwen op de hoeken. De Calvinistische gemeente vond in de 17e eeuw dat de overheid ook zichtbaar in de kerk aanwezig moest zijn en daar een plaats moest hebben. Refererend aan de bekende tekst uit Romeinen 13, de overheid is de dienaresse Gods. Dus men vond dat de overheid dan ook zondags zichtbaar onder het woord, onder de woordverkondiging aanwezig moest zijn en daar ook een plaats moest hebben. De stadsmagistraat heeft lang gespaard, financieel gespaard, om daar heel mooi hout voor aan te kunnen kopen, het zogenaamd kwartiergezaagde eiken. U ziet dat aan de prachtige spiegels die zich in het hout vertonen. Het eikenhout wordt dan op een bepaalde manier gezaagd, zodat de jaringen haaks op het oppervlak staan en de voedingskanalen in het oppervlak. En die veroorzaken dan die prachtige spiegels, die tekening. Het deurtje in de bank kan geopend worden door middel van een grendel van smeedijzer. Ook weer uit het vuur en met de hand gemaakt. Het handvat is in zoverre afgesleten dat het niet meer zichtbaar is, maar om de roestvorming tegen te gaan, werd dat ijzerwerk vertint. De greep door het vele aanpakken, daar is het tin verdwenen, maar op het plaatje wat op de bank bevestigd is, is het nog goed te zien. Hier zien we het hart van de liturgische inrichting van de kerk. De preekstoel, het doopvont en het koorhek. Het oudste meubelstuk in de kerk is het doopvont. Deze doopvont komt nog uit het Romaanse kerkje wat hier gestaan heeft in 1176. Of na 1176. In die periode, hij heeft natuurlijk nooit voor in de kerk gestaan, want toen was het nog in de katholieke tijd, stond een doopvont bij de kerk waar je binnenkomt, want je mocht daar nooit ongedoopt de kerk in komen. Daar stond deze doopvont. Maar tijdens de reformatie deed hij wat paaps aan. En toen hebben ze gezegd, nou, dat doopvont moest de kerk uit. Hier ziet u het doopvont van ongeveer 1200 in volle glorie. Hattem werd in 1176 een zelfstandige parochie. En dan mochten de sacramenten bediend worden. Daarvoor moest men voor de doopbediening naar de Maartenskerk in Epe. Maar na 1176 mocht dat in Hattem zelf, in de Andreaskerk, gebeuren. Dus toen werd een nieuwe kerk gebouwd, een nieuwe Romaanse kerk en ook een nieuw doopvont. Na de reformatie kwam het doopvont in ongebruik
Want de Calvinistische gemeente vond dat de doopbediening in de zondagse eredienst moest plaatsvinden. En dit doopfonds stond ergens achter in de kerk, dus het bleef er wel in staan als een ornament, maar het werd niet gebruikt. In de 19e eeuw heeft men een deel van de kerk afgeschud om daar een kerkraadskamer van te maken. En toen stond dat doopfonds in de weg en toen is het buiten de kerk geraakt. En op een gegeven moment vond Heuven, de president kerkvoogd, het doopfonds terug in een stadsplantsoentje met een aantal geraniums erin. En dan zei hij tegen zijn zwager, de burgemeester van Hattem, joh, dat is het oude doopfonds van de Andreaskerk. Dat is toch eigenlijk een schande om daar een bloembak van te maken. En hij heeft jaren dienst gedaan als bloemenbak bij het station. En daar zijn nog foto's van, daar staat hij in het plassoen vol met bloemen. Hij heeft jaren gestaan achter het koorrek in het koor. Alleen in de jaren 60 hebben ze hem weer opgeknapt. Nieuwe koperen plaat, bak in gemaakt. En nu wordt hij weer gebruikt als doopvond. Meneer Van Thiel heeft hem deze koperen bak die hier binnenin zit. Punt in zo. Heeft meneer Van Thiel gemaakt. Uitgeklapt hier. Rondom de kuip. Zijn druiventrossen afgebeeld, zinnenbeeldende de tekst uit Johannes 18, waarop aan de doop gerefereerd wordt dat je dus in Christus moet worden ingelijfd en door de doop gebeurt dat ook. Het is als het ware een kuip waar dan water in werd gedaan, zodat de jonge boerenlingske kon worden gedoopt. Niet door besprenging, wat nu de gewoonte is, en ook niet door onderdompeling. Wat in sommige kringen ook gedaan wordt, maar door indompeling. Dus men liet de baby als het ware zo in het doopfonds zakken en dan goot men er nog water overheen en werden dus de inwijdingswoorden gesproken. En tot zover het Hattemjournaal voor deze week. Aankomende vrijdag, 3 uur, is er weer een nieuw Hattemjournaal. Wilt u tot die tijd op de hoogte blijven van al het nieuws in Hattem en omgeving? Kijkt u dan op onze website rtvhattem.nl. Fijne dag.